prima. Nou dames en heren, daar komen ze. Wel even zitten in die klasse. Nog één keer concentreren, nog één keer proberen de juiste drafmomenten op het juiste moment te laten zien. Kijk nog een keer mee, geniet nog een keer mee en leef nog een keer mee. Opstellen 148. Opstellen 146. Binnenkoming 91. Binnenkomen nummer 27. Первое место. Klasse in beweging, dames en heren. Bijzonder